Dit mooie groene landschap ligt achter Hotel Montferland. Aan de andere kant van het fietspad. Niet zo ver van de Vitens grondwaterwinningsbedrijf. Mooie combinatie, dat rood en groen bij elkaar. Mooie compositie voor een landschapsfoto. Ik heb nu alleen geen wijde lens bij me, dus dat gaat hem niet worden. Maar het is wel mooi. Ondanks het droge vind ik dat het hier toch nog wel aardig groen is. Het is nou grotendeels bewolkt, maar als je 's avonds rond zonsondergang, ja, dat de zon nog net boven de bomen is, dan heb je een heel mooi gekleurd veld. Dit is wel een interessant iets voor de mensen die het niet weten, als ze hier opnames of foto's willen maken. Dit soort zandbedden worden hier open gehouden voor reptielen en slangen. Die kunnen zich hier dan opwarmen in de zon. Als je het geduld hebt om hierbij te liggen, als het zonnig is, dan kom je vast wel zo'n diertje tegen. Mooi groepje jonge berken. Daar heb je prullenbakken voor. De zon staat aardig achter de wolken.
daar zo aan de andere kant is het vogeluitkijkpunt. Zo te horen is er een buizerd in de buurt. Is aan die kant ergens. Zie je die krekel daar? Zijn heel goed beschut. Om dit soort grond.